Daar is de vrijdagmiddagborrel. Ja, weer dansen met z'n allen, de tent gaat op en neer. De vrijdagmiddagborrel. Ja, het is weekend en dan gewoon voor weer. Ja, daar zien we weer. Een gloednieuwe aflevering van het Maastrichtse Teken. En zoals Marvin zou zeggen, de vrijmiddagborrel. Of wat zei ze de Ja, maar niet goed. Vrijdagmiddagborrel. Ja, het is bijna hetzelfde. Bijna hetzelfde. Ja. En we zingen altijd. Daar is de Vrijdagmiddagborrel. We gaan het vandaag hebben over een fantastisch evenement. Ja, begin maar te proeven dan. Ja. Ik heb geen nuts neergezet. Dat jaar nog goed. Ja, na ene dag. Het proevenement. Heerlijk. Ene dag. Ja, dat is zo met de afspraaklied dat ik stond. Ja, sun hè. Wie, ik op proevenement? Nee. Oh nee, toen reden, dus naar binnen gegaan. Hey, Ja. ik stond daar al een oor op u te wachten. Een tafel hier is wit. Het begon te regenen. Ik stond in Maar mijn witte blouse net daar. Ah, goed zo. De regenen echt. En ik dacht, ik ga vol. En nog een oor. Oh, heb ik hem- weggesmolten. Heb ik hem, boebiste. Ja, we stonden bij anderen in een tent. Ik zei, wat zoveel gaan doen? Veel lekker naar de struis. Oh. Die stond al in de struis. Ja, nog een oor. Ja, maar toen hoeveel waren er in de stad? Kom dames. Je moet dat briefje eens. Ja, Mag maar dadelijk. ik ben daar. Ik heb één briefje gehad van een dokter van bij MBV toen. Voor Ritalin. Sowieso. Rita. Ritalin. Maar Bert, ik moet er wel een keer een brede hebben, ja. Proevenement is alleen voor kakkers met geld. Nee, jong. Nee? Nee, Nou, ik jong. huur wel dat wel eens, ik ga er niet te inhoudelijk op in, maar ik heb wel eens het verhaal gehuurd inderdaad van lui die dan zakelijk, zeg maar, met zijn leningske hadden of zo gaat ergens maar te pakken voor hun bedrijf. Personeel betalen, dit, dat. Hè. Dat zijn wel eens dingen wat ik heb gehuurd de afgelopen jaren. Maar die waren op het proevenement stonden met 100 flessen. Zo, dat, Nou, ja, dat is dan wel gek, hè? Als ze dan wets, zeg maar, van, oh ja, die hebben toen en toen dan gewoon zakelijk gaat op moeten nemen. En dat ze dan op een proevenement is, alsof ze... Maar het proevenement, ja, dus het heet natuurlijk in bepaalde kringen in Maastricht wel deze stempel gedrukt gekregen, maar ik ben het daar helemaal niet mee eens. Ik vind het zo chic dat lui zich een net blouseje aandoen, nette broek en nette schoen. En daar nog een evenement gewoon. De hoogste niet overal aan de carnavalskleden stonden. nee, helemaal met eens. En Ja. ik vind ook, als de host natuurlijk ook niet bij de deurste tenten te stonden. Als hij gewoon een pelsje drinkt en de itse gewoon gaat, dan valt dat echt wel heel erg reuze met. Het is gaat duurder, ja. Maar goed, ze maken natuurlijk ook al jaren een volksbedrag even nog een goed doel. Struiscomité. Maar ik vind het proevenement, ja, dus de steerstar inderdaad. Het kost een paar dubbeltjes meer voor een putje beer. Of precies een dubbeltje Ja, maar meer. dat is ook zelf voor, want anders ga je gewoon naar de café op de hoek daar. Ja, maar dat is niet per se goede kaper, want een glaas wien kan je voor een laptop krijgen. Ja. Of 2 lappen. Ja, en een lap krijg je geloof ik nog een glaas wien voor. Ik weet het niet. Ja, is gewoon 4,50 Denk of het zo, niet. 4 euro. Nee, want een glaas bier kost geen 4 euro. Jawel, ik geloof het wel. Nee, jong. Een glaas bier kost geen 4 euro proevenement. Nee. 3,80. Ja, of 3,50, 3,80. Ja. Dat is nog veel geld, joh. Vergis het niet. Nee, precies. Maar Maar is het niet voor... want ik heb tijd lang ook op bij Drommedoeken gewerkt, op het proevenement. En dan hadden we veetjes en dan zat dan wien in. En dat kostte voor een lap. En dan gingen lui, kochten zich 1 fles bij Beluga bijvoorbeeld. En die lege fles kwamen ze bij ons bijvullen. Dus dan moesten ze bij ons keer 6 glazen of 7 glazen, 7 lappen dan. En dan gingen ze met de volle fles weer terug bij Beluga staan. En dan leek het alsof ze dat al gekocht hadden voor 40 lappen of zoiets, zeg maar gaat. Ja, dat is toch goed triest. ja. Maar Maar Tries, van wie? Van wie? En van degene wat dat dan weer gaat staan, dan doen alsof ze dat Oh de ja, maar fles dat is van bedoeld, Beluga dat is. doen alsof. Ja. Dat vind ik een beetje apart eigenlijk. Ja. Maar dat is natuurlijk ook gezien worden. Die beter willen voordoen. Dus waarschijnlijk het niet kunnen betalen. En toch willen doen alsof ze wel zo lieken Ja. voor de boetewereld. Maar bestelt je altijd per fles? Of gewoon lekker, pak gewoon een glaasje, lobbens rond. Hij ligt er maar weet wat ze best. Als ze Ja, met, als ze met kennetje gaan, bestel ik flessen. Dan een tig, Dan een glaasjes. Dan is het een glaasje, ja. Een douche met kennen, toch? Maar we verwachten wel even. Nee, ja, ik wou een kijken met onze timer, maar die gaat steeds weg. Oh. Dus ja, sorry. Ik geef het eindelijk goed aan. En met kriterik in de gaten te houden. Maar nee, flessen, ik denk inderdaad... Ik kunnen wel goed drinken, hè? We kunnen gewoon drinken. We zien wat dat betreft beroeps. Haven, beroeps. Nee, maar als ze Marvin gaat dan... die kan ze ook gewoon drinken. Ja. Alleen die
Geef je ieder zijn grenzen aan. Ja. Hij staat op zijn knieën. En Ik ga schreeuwen. nou ja, Door een pion. bij andere milieu. Dan weten we tot regel- Ja, ik Anders dacht dan dat ik doen. geen mens eieren niet zat. Ja. Wat de winnende pion had ik. Nee, maar ja, dat proevenement. Ik vind het proevenement gewoon echt een top evenement. En ik doe dat ieder jaar naar uit. En we zitten we een dag. Meestal zien we tot de zondag ook daar. En hier is op de donderdag ben ik gewoon nog 7 dagen geweest. En donderdag ben je nuts Dan geweest. ben ik drijvende 4 dagen daar. Dat is toch ook gewoon prima. Ja, ja. Ja. En de rest werkste. Ik wil altijd wel een dag gewoon blijven werken. Voorheen deed ik het dan vroeger, als het de dag werken was, ook nog gewoon proevenement draaien. Dat is dan de laatste jaren niet meer zo geweest. Wel leuk om te doen ook, proberen Ja, te draaien. zeker weten. Wel leuk gevonden. Ja. dit. Alleen natuurlijk wel op het laatste wie dan die decibellen gaat worden aangepakt. Ja. Natuurlijk wel. Maar ik heb wel het gehuurd dat het gaat veranderen. Het podium, ik heb op een andere plek te staan, heb ik gehuurd. Ja, ze gaan het voor het theater zetten. Tenminste, dat is wat ik gehuurd heb. Hè. Is niet bevestigd aan mij, maar dat is gewoon wat ik gehuurd heb. Maar hoe huur ziet dat aan? Hoe net eens wandelen met de hond, 7 kilometer, dan huur ze op eens. Dat is een vogel. Het podium Dan komt er ergens ter sprake op een verjaardag of zo, weet je niet hoeveel waren. En toen hadden we het over het proevenement. Maar En wie dat ik zei het die leuk dat? vind. Dat maakt toch weer niks uit. Ja, ik vind het dan wel. Wees een bron. Benoem dan nog Ik de bron. ga het niet in mijn kaarten doen. Ik heb ook wel gehuurd dat het proevenement gaat veranderen. Nee, maar kijk, dat Dus, het ja. gaat veranderen, dat duurt al een paar jaar. Van, Ja, hè, dat we is willen ook meer wel nog een veranderd. zittend evenement, hè, wie dat vroeger was, et cetera. Dat is ook al gebeurd, Heel hè? eerlijk, ja, oprecht. Ik ben er niet bij geweest, maar ik heb het op tv wel teruggekeken, of op YouTube. Het Hearingbeaten-concert op woensdag, hè, na de vastelavond, vond ik echt top. Zo gaat zou ik echt oprecht leuk vinden en starten tijdens het proevenement. Gewoon ene avond, middag, zo, zondagmiddag, vrijdag de vroege avond of zaterdag de vroege avond. Zo gaat daar terug zou komen. Dat zou ik er echt fijn bij vinden passen. We hebben het er wel extra over. Maar dat was vroeger aan. Maar dat is wat ik bedoel. Ja. Weet je, kijk, ik vind alles leuk. Hè? DJ's, bands, optredens van een tape-act. Comedians. Zoek het allemaal. Nee, maar dat vind ik allemaal heel leuk. Maar, maar dat vind ik net... Snap je? Ik vind gewoon van die... Wie noemt ze dat? Fijne kleinkunst. Ja, dat. Gewoon... Snap je? Het muzikale... Ik hou daar echt van. Ik meen ik oprecht. Hè? Ik vind dat gewoon echt leuk. Ik bedoel, ze niet te overtuigen, Marvin. Dus Nee, maar geloven ik, dich. ik wil dat gewoon... Ja. Ja, oprecht. Ik vind het ook chic. Ik kan zelf ik geen geloof noot dat- lezen, maar Ik ik kan vind... ook genieten van een chic opera of zo, ja, zeker weten. Ja. Ja, Nee, maar echt. als we het dan in combinatie met het Chic proevenement... opera. We hebben bij Rieu gezeten. Ja, Oprah Winfrey bedoelt dat. Oh, oké. Bij Rieu, dat wordt gewoon geweldig. Ja. Ja, precies, dat gaat gehuurd van dat concert. Op zich gaat hier van de concert. Ja, ik heb wel steeds luisteren, maar die zat neven me hield die naar mij dingen... Ik heb door met een poncho in zitten kijken. Oh, je dolle regendruppels in. Nee, dat wordt toch top. Ja, wat fantastisch. Zeker. Nee, maar dat, Ja. soms wie het hier in biedt, die concert, gewoon, dan hebben ze daar 4 maanden op het podium. Ja. Vind ik zo vet. En dan, als ze dan overdag hebben, van de Jos zeggen opstaan, een beetje zo dat Tex-Mex, ja, dat is gewoon Muziek. gezellig. Echte muziek. Ja, gewoon, echt gewoon accordeon, gitaar, Maar ik geloof dat bas. ze meer van dat soepen af willen. En meer... Ja, dat zeggen ze al jaren. Hè. Ja. En ze wilden het programma... Ze hebben natuurlijk wel de decibellen zien al teruggegaan. Ik heb begrepen dat het programma wordt ingekort. Dat het allemaal een oor korter gaat door. Omdat het laatste uurke, wat de laatste jaar schijnbaar links en rechts toch gaat... Ja, dan gaat iedereen problemen gezorgd roepen, heeft. dat is een slak. Nou, hoe is gek? Je ziet Ja. dus iedereen daar... Of nog een broodje kebab eten. Of doen. Nee, maar precies. Ja, maar dat is natuurlijk als het goed weer is, heel dik goed weer. Ja. Stijst er in die brandende zon. Drinken. Dus ja, ik heb begrepen dat ze inderdaad van dat laatste lastige uurke af willen. Wat de verhoer is, moeten we gewoon maar zien in de praktijk. Maar de vraag is ook nog, hè, want dat heb ik afgelopen Koningsdagen ook wel gezien. Als het vroeger iets aflopen, hebben al die cafés die zeg binnen. Hebben ze ook nog, hè? Oké, dat we bijvoorbeeld noemen met Koningsdag. Nou goed, dat is hem al gewoon gedaan op het Friedhof, top. Maar dan begint zo altijd, ik denk van, ik zou nu niet in een café willen hebben. Moet ik al die lui nu hagelen, beginnen te vrijgelen. En die moeten dan nog zo'n nacht doortrekken, hè? Dus 9 van de 10 keer keer. wel regelmatig gaat gebeuren toch al. Ja. Ja? Ja. Nee, dat is goed dat ze op die daar stoppen, hè? Maar ja, Ja, ik kan ze toch niet school doen. Nee, dat is ook zo. Dat klopt ook wel. Nee, maar je snapt dat het evenement wordt gewoon af. Tenminste, als het zo is, van dat laatste lastige uurtje moet inderdaad toch vroeger links en rechts toch wel eens zorgen dat er gaat akkefietjes waren. En dan deed het evenement toch goed. En zodra dat ze een hekken gesloten hebben en het goed hebben afgerond, ligt het probleem niet meer bij hun. Hè. Nee, dat ben ik wel met Kijk, en wat dat trouwens met Street natuurlijk ook wel een heel eigen deur op.
Want dan heb je natuurlijk steden, noem even Koningsdag, Vreugde in Amsterdam. Hoe letterlijk op ieder hoek van de straat een goed podium stond. Ja, dan moet dat in Maastricht ook kennen. Ja, zeker. Zeker. Ja. Maar op het Friedhof, moeten er dan nog meer evenementen komen hoe ook lui met een lagere beurs kunnen komen? Omdat we zeggen van het evenement is alleen voor lui met geld. Hè, zo wie ze dat vaak In zien. de hè, volksmond en zo. wie het gezien wordt. Meer evenementen. Dat we het Friedhof iedere week een evenement mag zien. Iedere week. Sjoerd met die dagennormen. Lui die wat klagen. Ja, dan had ze niet in het centrum moeten wonen. Zo is het gewoon eenmaal. Toen wonen ze in een bruisende stad in het centrum. Dat plein moet gewoon optimaal gebruikt kunnen worden voor evenementen. Van een kermis voor kinderen, van een kermis voor grotere kinderen, van een evenement tot in het winterland. Rieu, alles. En eigenlijk liefst gewoon ieder weekend, want Maastricht heet de Zuus het gewoon met Rieu, de Zuus het met het evenement, de Zuus het met in het winterland. De binnenstad bruist enorm. Hè. Ja. Gewoon zoveel meer toeristen wat naar de stad komen. Maar zien er ook, weet je wat ik ook wel jammer vind? Dat ze bijvoorbeeld met winterland, vind ik top hè. Maar dat de meren bijvoorbeeld niet gebruikt wordt. Ja, moet gewoon uitbreiden. Dat moet ook gewoon. Zeker. Daar, weet je, dat ze leiden, oh, gaan naar de meren. Voorheen hadden ze dat, hè. Bij de Cafékestal bij Jour de Vet voor. Hadden ze zo'n, wat is dat? Een circusstand nummer gegeven. Een kleine circusstand. En dat was s'avonds, zwaar dag. Een feest, kost ze afhuren. Als een briesfeestje, een briesborrel. Ja, en dan mochten die tot 1 uur, ze mochten die volle gaas geven daar. En dan stond er ook het kruimpjes. Ja, maar dat bedoel je, met zo van die houten chaletjes en zo, is dat eigenlijk. Allemaal in sfeer zat, ja, dat was. Maar ik denk ook, het zoveel, ja, dit klinkt misschien heel stom, maar is in het verleden ook een Jeu de Boule geweest op het Friedhof. Ja. Zo gaat. Ja. Dat zo gaat zoals eigenlijk. Onderwater pingpong ook. Ja, echt. Maar dat weet je niet meer, dat we vorige tijd. Onderwater. Soms moest ze gewoon in de mond houden, maar als ze gaat zitten. Ja. Maar dat was in de garage natuurlijk. Ja. Nee, maar ze moeten ieder weekend ook weer te doen zien. En dat hoeft niet ieder weekend de goedste evenementen zien. Weet je wat ook vet zo zien? Ik geweest gaat met volleybal. Dat moet ik net zeggen, beachvolleybal. Dat is ook vet. Dat is toch ook geweest. Met de peert is toch ook een keer geweest. Ja. En ik vond het leuk, voor met Koningsdag had ze een beetje zo'n workshop, of je hem staat, met skaten. Skateboarden. Klein. Maar ik denk, zo gaat, dat is leuk voor die kids. Hè? Die jongens doen dat jij maar ook op zondag altijd bij de grind. Maar dat is toch vet, weet je, als ze gewoon ook eens ouders, weet je, de kinderen op het Friedhof, leuk en op het terrasje gaat zitten of toch gaat drinken. Ja, ik denk wel, dan laat het dan gewoon nog meer uit te rollen is. Maar ja, ergens zal dat een beetje wel tegenhouden. Enorm, hè? Maar wieso is dat? Ja, niet ieder weekend Leuk vol te bouwen. Ja, maar zo, ik wil zeggen, want het heeft niks met muziek te maken. Want vergis je niet, daar zit er dus een paar Friedhof, of een omgeving van het Friedhof, die wat structureel weten, daar is gaat vergonnen van zeuren over. Chronische klagen. Tot de decibellen er alweer komen. Toen willen ze dan een beetje geweest zien. Decibellen zijn dus geweest op het Friedhof. Nee, dat klopt. Nee, maar goed. Ik wil Erwin op het Friedhof zien. De setting van Rieu. Ja. En Erwin op het Friedhof. En weet je wie ik Erwin wil zien? Ja. Op het Friedhof, hoe we het hebben over gehad in de live podcast, wat er straks in september deed. Oh, en Valkenberg gaat dat doen, hè? Zo gaat, dat moet op het Friedhof. Is dat uitverkocht? Ja, volgens mij wel. Ja, ik ken ze niet. Maar Erwin gaat dat volgens mij een half uur doen. Hè? Ja, nee, Erwin dit allemaal een half uur. Ja. Dat is de. Maar dan gaat dat dus andere platen zingen. En van Neil Diamond. Ja. Dat. En zo gaat, ja, dat is eigenlijk wat de veermachines een keer gewoon een serieus, gewoon nadenken of wanneer het zo gaat, daar kunnen neerzetten. Nou, ik heb alles tegen Erwin gezegd wie ik zijn YouTube en zo even onderhandeld genomen. Ik zeg, wie zo gisteren niet meer hooien in? Zit er regel maar. Ja. Ik ga er wel zingen. Maar ik geloof dat er zelf niet zoveel zin in heeft om het te regelen. Maar dan moest... Ik denk, als iemand opstaat die er verstand van heeft en die gaat dat regelen, ja, dat is natuurlijk fantastisch. Maar is dat niet geweest? Wat? Dat al die artiesten met de bussen naar de... Nee, oké, dat wel. Ja, allemaal is toch een bepje Erwin geweest. Nee, maar doe het in Maastricht. Kijk, loer nu naar Jontana. Live met band brengt zoveel meer. Ja. Dat is zo ruig. Maar dat deden ze nou Ahoy ook, hè? Nee, zeker. Maar kijk, doe het niet in Ahoy. We hebben het juist nu van Maastricht, voor de Friedhof, Bruisen, dit, dat, zo. Doe het gewoon
op het Friedhof, op de Maret. Van mijn part op Drijpleinen, Onze Lieve Vrouwenplein, Maret, Friedhof. Maak er een weekend van, weet ik veel wat, of 2 dagen. Mhm. We hebben nog leuke zangers in Maastricht, wat daar wel een leuk feestje van kunnen maken. met Ja, een live maar band, hè. niet standaard met een half voor dit, half voor zo. Nee, met een band, met groen. Maar er zit natuurlijk wel veel meer voorbereiding Ja, ja. in. Zeker. En, met repeteren, daar kun je natuurlijk veel en veel meer bekijken als dat wat stiegsuus, hè. Nee, Ja, ja. Nee, maar ik weet dat er heel veel bij Ja. kan kijken. Maar het is toch vet als ze een keer zo Supervet. gaat kunt neerzetten. Of hey, wie lang is het geleden? Frans en Beppie. Ja, samen 100, hè. Hey, ja, Is dat niet is heel lang 93? geleden. 93? Nee, maar zo gaat. Ja. Het is toch goud, man. Dat Ja. is toch, Ja, ik ben het helemaal met je eens. vind ik echt Wat vet. we een 7 hebben. Ja, hij zo geweldig heet in de Geuselt. Dat, ja, chic. Ja, toch, hey, ja? Ja. Hij hebt ze de 10.000 stukjes op zal stolen, hè. Ja, en dan nog gaat op het veld. Nou ja. Wie zit er met de tijd? Ja, dat was het eigenlijk. Ik Was het- vond dat het top was om mee met af te sleten. Ja. Ja, maar is het kwartierdag? Want als het 11 minuten is, dan zien de luisteraars zien heel erg ontevreden. Nee, ik vind het zin dat het alweer erop zit. Ah. Ja, soms is het Wat fijn als het het erop zit. Ze zeggen Maar Dat is erop zit. Als het erop zit. Alweer Rivers Trek erop. Nee, maar we kijken, weet je, we doen misschien geteken. Weet je, nu zitten we op 16 minuten. Ja, Maar, afkappen. maar ik vind wel gewoon dat we gewoon... Ja, wat, let's lezen Het dan. vol- Hey, jongens, dat was het. Voorzien is. Voorzien Tot is de het volgende keer. Eigenlijk gewoon wel weer goed. Ja, Ja, jongens. maar die kist het format even Oké, niet. sorry. veranderen. Ja, sorry. Ik gewoon enthousiast over muziek, Ik zie dat live. iedereen zweeën. Stop. Ja. De redactie wordt helemaal gek. Sorry. Ja. Sorry. Let's note. Tot de volgende keer, jongens. Sorry. Hoi.